Create a vignette effect. Tijdens deze les gaat u leren hoe u een vignette effect kunt creëren in Photoshop. Open een bestand naar keus en klik vervolgens op de Adjustment Layer icoon in de Layers palette. Klik op fotofilter. De fotofilter opties verschijnen in de Adjustment palette. Klik op de Color Thumbnail. De Color Picker verschijnt. Selecteer Donkerbruin of Zwart door op de kleur te klikken. Klik op OK om de Color Picker te sluiten. Deselecteer het Preserve Luminosity vakje. Klik en sleep de Density Slider naar een hoger percentage indien nodig. Een donkere filter bedekt de afbeelding. Selecteer de rectangular marquee tool. Klik in het verder data veld en typ 100. Klik en sleep een selectie over het centrum van het beeld. Druk op D om de voorgrondkleur in te stellen op wit. Druk op backspace om de selectie te vullen met zwart. Houd de Control-toets ingedrukt en druk vervolgens op D om de Marquee-tool te deselecteren.